U was Friesin en u komt van buiten? Ik kom van Rotterdam. Van Rotterdam. Nou, dat is een heel eind weg. Heeft u een idee wat een watersbal zou kunnen zijn? Een boterbal. Het laatste stukje is goed. Een watersbal, wat zou dat zijn? Ja, een watersbal. Gewoon een bal waar je tegenaan schopt. Ja, een bal om mee te spelen. Oh. Van boatje, volgens mij. Watjes te toch? spelen. Ja. Nou, dat weten we dan weer. Ja. Goed. Weet u ook hoe de Friezen Groningen noemen? Je mag kiezen uit Groningen, Groningen, Graaier of Grijns. Ik zeg A. Groningen. Wat En zegt ik u? zeg D. En dan heeft u het ook nog goed. Friesin. Oh, Heel goed. Echt, dat hadden jullie Heel niet goed. gedacht. Ja, Grijns, dat is het goede antwoord.